Hallo, welkom bij een nieuwe aflevering van ACRW Gaming. We gaan het vandaag hebben over Dying Light. En we zitten vandaag in het gebouw waar je bent neerbeland door jouw mensen. Vandaag moet jij je vriend helpen die aangevallen is door een zombie in het gebouw waar jij ook zich bevindt. Als dat goed is, 13e verdieping. Als ik het even uit mijn hoofd snel weet niet. Daar is een deur die we niet gaan openen. Sowieso. We willen niet aangevallen worden, want we zijn nog niet zo sterk. Een koelkast op klaarlichte dag. Hij is natuurlijk leeg. Oh, ik vergis me. Sorry. Hij zit alcohol in. Dat hebben we nodig om onze vriend zijn wond te genezen. Nou, genezen. Je kan het niet genezen. We gaan uiteindelijk allemaal dood. Dat maakt niet uit. We gaan het in ieder geval alleen even uitstellen. Mooi bureau. Mooi tv. Die deur gaan we niet openen. Dat zei ik net al. Kissy. Er zit wat in. Plakband om ze mond te snoeren voor de pijn. Of een zombie vast te binden aan een plafond. Ook een leuk idee, by the way. Nog een deur. Gaan we openen. Kijken wat erin zit. Nog een kissy zie ik staan. Ik blijf zo te zien even staan. Even wachten. Ja, badkamer. Eerst kissy. Weer plakband. Hey, vieze was. Nou, bedankt moeders. Geen was gedaan voor mij. Leuk, moet ik het zelf doen. Ja, nou gaan we weer terug. Eerste filmpje van mij met commentaar over Dying Light. Sowieso, eerste filmpje van mij. Ik probeer zoveel mogelijk uit te leggen wat je ziet. En ja, gewoon een beetje slap ouwe hoer ernaast. Vond je? Plakbandje erop. Poppetje gezien. Kastje dicht. Okay, who's hurt? He's bleeding pretty bad. Daar hebben we mevrouw. Lena. Als het goed is. Zij is de dokter in de toren. Super dokter. Heel aardig. Ziet er ook niet slecht uit. Maar we gaan natuurlijk niet op computerfiguren vallen. Dat lijkt me een beetje raar. Well done, 31. Hij heeft een bijl. Mag je niet van hem nemen. Jammer. Je hebt het hard nodig. Hey, 31. Not bad for a new guy. Perhaps I misjudged you. Yeah, I just want to help out and repay you guys for what you did for me. Well, good. Come find me. And we'll talk about how you can do that. Super. Darmen die op de grond liggen. Niet echt lekker. Helemaal niet als je tijdens het eten aan het eten bent. Maar ja, dan kijk je ook niet dit soort filmpjes lijkt mij. Bloed. Veel vliegjes die er vliegen. Logisch. Dooi lijken. Heel veel vliegjes. Mooi uitzicht waar ik met mijn vriendin wil wonen. Maar die heeft er niet zoveel zin in, want er lopen te veel zombies rond. Kinderwagen. Nummer 13. Wat ik al zei. Niet echt een geluksgetal. En dat kan je ook wel zien, want het is zombie tijd. Dit was mijn filmpje. Ik hoop dat u genoten hebt. En ik hoop dat je ons gaat delen. Onze YouTube channel. Ik spreek jullie. Later.